die naby wat gewen het. Wat het gekom het? Die vriend weer in die boot laat ik. Uh, 9000 duiven. Hij weer in die boot. Een moslimboysie. En Nazim, zijn broer, Nazim aan de kant, die pits op weet je aan de ja, kant. pits op, ja. Dus zijn broer, is tweede. Oké. Het is allemaal die slaan wat eerste 5 in die boot. Dan zie je laatst jaar kar gewen moest, ne? Weet je. Die kar gewen? Dat zijn broer is dus tweede. Oh. Daar heb ik hem eens opgehouden. Ik weet je opgehouden, ja, maar Of vanuit die dag. Het is mijn eerste jaar weer. Ja, maar Maar ik meer voordat voor ik dat. gevloeid, wat is het 10, 12 jaar gevloeid? About 12, 12 years? 13 Ja, 12 Wow. years, ja. How long does it take to train them? It all depends where you go. You can go anywhere. The furthest point we went is Touws Rivier. Okay. Touws River. Yeah, when you go for the then we go Akina. Caledon, up this way. Swellendam. Ja, ik ken die plekken niet zo. Oh, you don't know them. Yeah, there's about, Swellendam is about 160. The furthest is 1050 kilometers. 1,050 kilometers they that fly- the birds fly home. And then come back. Yeah, no, they put him on a truck. Oh, Truck they leaves them leave there them a there. certain time. Like in the Kronstad is 1,050 kilos. The liberation is the earliest. The light comes out. Yeah, So basically yeah. by that time it will be 7 o'clock. Mm, And they be here at night. wow. Yeah. In Some 1 of the hour. birds not, I didn't raise that distance so good. But the guys, they get a bird in the dark 8 o'clock at night. Wow. The bird fall on your trap. It's a nice hobby, but it's an expensive hobby too. Is it? Yeah, I know.